Het oude café in Eestrum is omtoverd tot wolwinkel. Maar het cafégevoel is nog net heel voort. En dat is ook de bedoeling, want het bloot een plak wat mensen elkaar moeten kennen. Alleen net meer met een borreltje, maar dan met een handwerkje. En dat werkt het fantastisch. Naast het bieden van een moetingsplak verkeert het Nienke ook wol, op natuurlijke basis. En dat is net zonder reden. Er is nou plastic in de wereld. Ja, ik ken er wel heel lang een verhaal van maken, maar nee, ik vind, er zijn zulke mooi materiaal. Vind ik vol mij om mee te werken. Dus ik verkeer je alleen maar spul wat ik zelf beleid van wil. En dat is natuurlijk materiaal. Vanuit het hele land werd de meesken de wolwinkel in Eestrum te vinden. Maar er komen ook klanten uit België en Duitsland. Ja, dan moest je rekenen van mensen die gewoon zakken draaien, dus de lietse werkjes, maar ook een soort mensen die grotere projecten maken willen. En die komen rondom bij. En dan moest echt rekenen, alle lagen van de bevolking, man, vrouw, maakt het niet uit. Ze komen gewoon jong, oud, ja, van alles. En waar het nog net zo kundig is in het breidjen of haken, die kan ik bij Nienke terugten. Ik heb een vrij groot workshopprogramma in knutselt. Met help van heel soort leuke workshopdocenten. En dan heb ik hier van allerlei workshops die mensen vooral hier kennen. Het ben het breidjen, haken, verschillende technieken in het breidjen en in het haken. Vrij beduren, punchen is ook een soort van beduren. Als nog stipjen op porselein. Natuurlijke producten maatje, ga ik er echt bij in. Dus het is van alles wat ik denk dat bij mijn winkel past.